Jezus. Jullie blijven mooi zo. Ik kan het zo niet. Dan ga je de sporen gaan. Ja. Even kijken, ik ga nog een spuitje in doen. Nee, jammer gedaan hè. Nee, dat is het mooiste dan. Wordt het niet niet, jongen? Nee, maar kleine in de pauze zien, want je ziet het wel net. Ja. Ja, dat hadden we van de week al. Maar ja, dat is nog droegbloed. Ja, dat weet je ook. Oh, shit op. Ja, dit is wel de vaker doen. Morgen. Ik heb draaistek.
laat ik niet zeggen recht op het feest. Dan is dat helemaal in omgegroeid, ja, dat bij wijze van spreken. Ja. Ja. Dat scheelt ietsje, denk ik. Ja, dat is goed. En dan kan je ietsje dan achter natuurlijk. Hey. Stap maar af. Ja, als je hard staat ook zo. Ja, ik denk wel, maar het is helemaal lekker. Ja, het is van de volgende vraag heb ik net. Oh nee, ja. Nog bij die hoor. Ja.
Deze druk hard. Deze houding en houding. Dit doen. Zo drukken. Compliment. Zien jullie ook, hè? Ja.
Ik sta hier vandaag met mijn collega's Popke van der Meulen, het Wieneke Waaie-Blom. Mijn naam is Manuel Gasseling. Vanuit onze kant wensen wij jullie eigenaren en ook de trainingsstal uiteraard heel veel succes vandaag. En uiteraard ook veel plezier. We zijn inmiddels gestart met de eerste rubriek. 4 jaar en oudere veulenboekmerries voor stamboekopname en eventueel sterverklaring. Ik heb hier voor me staan paard nummer 5. Het is een merrie die goed in verhouding staat, iets langer voorbeen zou kunnen hebben, wel een sprekend hoofd heeft. Hoofd-halsverbinding zouden we graag iets lichter willen zien. Wel een voldoende lange hals die goed gesteld is, een correcte bovenlijn heeft, ook een goede kruisligging met voldoende lengte daarin. In het beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen. Ook de stand van het voorbeen zouden we graag iets correcter willen zien. In draf dan blijft iets op de voorhand en zouden we graag iets meer souplesse in de bovenlijn willen zien. In de stap, met name vandaag, laat stap moeite zien om de goede tak te vinden. En vandaar dat we haar opnemen vandaag in het stamboek zonder premie. Ja, dan gaan we verder met de groep 5A. Te beginnen met nummer 2. Dat is een merrie die voldoende in verhouding staat. Die iets meer lengte in het voorbeen zou kunnen hebben. Wel een sprekend hoofd heeft. Hoofd-halsverbinding zouden we iets lichter willen zien. Wel een goede halsstand heeft met voldoende lengte. Ook een correcte bovenlijn. Goed gelegen kruis met een goede lengte daarin. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is ruim, laat ook een goede takt zien. Daarin ook voldoende krachtig. In draf, dan blijft ze toch weer op de voorhand. Heeft ze een wat hoog ritme. Zouden we graag zien dat ze het achterbeen wat verder onder de massa plaatst. Met name onder draf vandaag wordt deze merrie opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 4. Dat is een merrie, dat is een grootramige merrie die hoogbenig is, die ook een goede romprichting heeft.
voldoende sprekend in het hoofd, met een lange hals die voldoende gesteld is, verder een correcte, sterke bovenlijn heeft. Kruis heeft al voldoende lengte, zouden we graag wat minder hellend willen zien. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen, maar is wel voldoende recht gesteld. In stap zien we voldoende tact, het zou iets ruimer kunnen, maar maakt daar wel voldoende kracht in. In draf zien we een goed zweefmoment met een goede buiging in het achterbeen, wordt ook goed onder de massa geplaatst. Deze merrie nemen we op in het stamboek, ster met een tweede premie. En dan nummer 1, dat is ook een langgelijnde merrie, die voor het mooie iets opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Wel voldoende sprekend in het hoofd, een lange hals die verticaal gesteld is. De bovenlijn zou iets sterker kunnen zijn, maar het is met name de bespiering die daar nog iets in mist. Het kruis die, zou iets minder hellend kunnen zijn. Het beenwerk heeft wel voldoende kwaliteit met royale hoeven. De stap laat een goede tak zien, zou wel iets ruimer kunnen stappen, maar is daarin wel actief. In draf zien we een goede buiging in het achterbeen, ook een goede kracht daarin. Zou iets opwaarts kunnen draven, maar toont wel een goed zweefmoment. In totaliteit vandaag ook ster opgenomen met een tweede premie. En dan op kop geplaatst in deze groep nummer 3. Dat is een langgelijnde merrie, goed in verhouding. Ook een voldoende sprekend hoofd. Voor het mooie zou de hoofd-halsverbinding iets lichter kunnen zijn, maar wel een goed gevormde hals. Voldoende sterk in de bovenlijn, ook een goede kruisligging met veel lengte daarin. Een voldoende kwaliteit in de beenwerk. Het achterbeen zou iets minder sabelbenig kunnen zijn. En je stapt daar, moet ze wat in ontspanning komen, maar als ze dat doet, dan heeft ze een goede tact met een voldoende ruimte. In draf, daar zien we een goed zweefmoment. Voorbeen zou voor het mooie iets verder weggezet kunnen worden, maar wel een goede buiging in het achterbeen, ook krachtig in het achterbeen. Ook deze merrie vandaag ster met een tweede premie. Eigenaren van harte.
alle briefjes aan, weet je? Mooi zo.
de voldoende lengte. Het beenwerk zou wat meer kwaliteit kunnen uitstralen. In de stap daar zien we wel voldoende ruimte. Het blijft hier toch wat moeite hebben om de goede takt te vinden. Het achterbeen zou daarbij ook wat meer kunnen buigen. In de draf daar zien we wel voldoende ruimte in het voorbeen. We zouden daarin meer tot dragen moeten komen en wat meer souplesse kunnen tonen nog. Deze merrie nemen we vandaag op in het stamboek zonder premie.
keer toen met die zijn rustig terug. Met die tekst en braaien, dan wordt het brutaal vast. Het beetje gewoon is aan en gewoon. Ik heb het zelf niet terug, maar het soort van. Dan hoor je het. mooi hoor.
Ja, gaan we verder met de uitslag van rubriek 5b. Ja, 4 paarden terug voor primering. Voor mij staat nummer 10. Nummer 10 is een hoogbenige merrie die ook grootramig is. Voldoende sprekend in het hoofd. Maar een lichte hoofd-halsverbinding. De hals is verticaal gesteld, zou wel wat meer lengte in de hals kunnen hebben. Verder wel een correcte bovenlijn heeft. Kruis heeft voldoende lengte, wel wat hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen zou iets minder sabelbenig kunnen zijn. In draf daar zien we een goede buiging in het achterbeen. Ook wel een krachtig achterbeen. Zou daar wel wat meer in balans kunnen lopen. In de stap daar zien we voldoende ruimte. Daar heeft ze toch moeite. We hebben haar wat extra tijd gegeven, maar heeft ze toch wel moeite om de goede tak te vinden. Vandaar dat deze merrie opgenomen wordt in het stamboek. Maar wel met een derde premie vanwege haar goede exterieur en haar goede rastype. Dan nummer 6. Dat is al een lang gelijnde merrie met een voldoende romprichting. Het voorbeen zou iets langer kunnen zijn. Voldoende sprekend in het hoofd. Wel een goede halsvorm, verticaal met een goede lengte. De rug is voldoende sterk. De lendenen zou iets sterker aan kunnen sluiten. Het kruis is wat hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De hoeven zou iets royaler kunnen zijn. Verder wel recht gesteld. De stap heeft een goede takt. Zou iets meer ruimte kunnen hebben. Ook wel iets meer buiging kunnen tonen in het achterbeen. In de draf zien we wel een goed ritme. We zouden graag iets meer gedragenheid willen zien. Het achterbeen kan daarbij iets meer onder de massa geplaatst worden. Ook deze merrie opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 9. Een merrie die goed in het rastype staat. Die ook een sprekend hoofd heeft met een verticale hals die goede lengte heeft. Correcte bovenlijn. Kruis is iets hellend, maar heeft wel voldoende lengte. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Heeft royale hoeven. Achterbeen zou ook iets minder sabelbenig kunnen. In stap zien we een goede takt. Dus ook wel krachtig en actief in de stap. In draf, daar zou ze misschien iets meer in oprichting kunnen lopen, kunnen draven. Maar wel een goede buiging in het achterbeen heeft. Zo iets meer lossigheid kunnen tonen. Maar in zijn totaliteit vanwege goede bouw en rastype ster met een tweede premie. En dan nummer 8, een merrie met een goede romprichting, ook lang gelijnd is, een sprekend hoofd. De hals is voldoende verticaal met een goede lengte daarin, correcte bovenlijn, sterk aangesloten. Ook een hele goede kruisligging met veel lengte daarin. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen, maar is wel voldoende recht gesteld. In stap, dus, de stap is ruim, de achterbeen sluit daarbij goed aan. De merrie kan ook goed door het lichaam heen stappen. In draf daar zien we ook een goede kracht met een goed zweefmoment. Iets meer lossigheid in de bovenlijn zou niet meer staan. Maar is totaliteit ook opgenomen in het stamboek ster met een tweede premie. Eigenaren van harte.
zei ik een krak 4 klein, maar dat is het. Kom goed.
5 waren gekeurd, dus ze zijn in ieder geval allemaal terug voor een premie. We beginnen met nummer 11. Dat is een grootramige merrie die voldoende hoogbenig is. Wat sprekender in het hoofd zou kunnen zijn. Wel een verticale hals heeft die voldoende lengte heeft. Wel een correcte bovenlijn. De kruis zouden we graag minder hellend zien. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit kunnen uitstralen. Wel voldoende royale hoeven. De stap, ja, daar zouden ze iets meer ruimte kunnen laten zien en wat meer afdruk hebben. Wel voldoende tact. In de draf zien we voldoende buiging en kracht in het achterbeen. Dan zouden we in zijn geheel wat meer souplesse en wat meer oprichting willen zien. Maar deze merrie nemen we op in het stamboek met een 3e premie. Dan hebben we voor ons nummer 15. Dat is wel een merrie die goed in het rastype staat. Die voldoende sprekend hoofd heeft. Iets zware overhalsverbinding. De hals is wel verticaal. Zou iets meer lengte kunnen hebben. De bovenlijn zou een tikkeltje sterker kunnen zijn. Het kruis heeft voldoende lengte. Beenwerk ook voldoende kwaliteit. Iets sabelbenig in het achterbeen. In de stappen zien we een goede tact. Ook voldoende ruimte en ook wel een voldoende krachtige stap. In de draf daar zien we veel buiging in de gewrichten. En heeft ook voldoende ruimte in het voorbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster met een 2e premie. Dan hebben we voor ons nummer 12. Dat is een merrie die veel jeugd uitstraalt, die voldoende in verhouding is. Het hoofd kan iets sprekender, maar wel een verticale hals die voldoende lang is. Ook een correcte bovenlijn heeft, wel een voldoende kruisligging en lengte. Het beenwerk straalt een goede kwaliteit uit, dus hard en droog. De hoef zou iets royaler kunnen zijn, maar de beenstanden zijn verder correct. In de stap, daar zien we een voldoende tact. Je zou iets meer door het lichaam kunnen stappen. In draf daarentegen zien we veel gedragenheid met veel souplesse. Die kan in een laag tempo, kan ze makkelijk schakelen, loopt ze makkelijk in balans. Ook deze merrie vandaag opgenomen, ster met een 2e premie. Dan voor ons nummer 14. Dat is een merrie die opvallend goed in verhouding staat, met een goede romprichting, lang gelijnd is, sprekend hoofd, een lange hals die verticaal gesteld is, wel een correcte bovenlijn heeft, ook het kruis heeft een goede ligging en lengte, voldoende kwaliteit in het beenwerk, ook voldoende correct gesteld. In stap zien we veel ruimte, een goede tact, waarbij het achterbeen goed aansluit. En in draf maakt ze wel ruimte in het voorbeen, is ook wel voldoende krachtig, maar daarin zou ze toch wat meer oprichting mogen laten zien, iets meer souplesse in het lijf mogen hebben. Wordt vandaag ook ster met een 2e premie. Ja, dan op kop in deze rubriek nummer 13. Dat is een merrie die opvallend opwaarts gebouwd is. Het is ook een royaal gebouwde merrie met een voldoende sprekend hoofd. De hals is verticaal met voldoende lengte. Een sterke bovenlijn. Kruis zou iets minder hellend kunnen zijn. Wel voldoende kwaliteit in het beenwerk. Ook wel royale hoeven eronder. In de stap daar zien we een goede ruimte. Voldoende krachtig. Achterbeen sluit daarbij ook goed aan. Ja, deze merrie die kan in een heel rustig tempo. Laat ze veel gedragenheid zien. Laat ze ook heel veel balans zien in de draf. Kan daarin ook heel makkelijk schakelen. Ja, met wat ik zeg, met name in het lage tempo wat ze laat zien. Dat is heel positief. Deze merrie wordt vandaag ster met een 1e premie. Van harte.
alleen bij de toelichting. Ja.
komt eraan. Ja, maar hoe laat was de pauze al? Maar ik denk, dit doe ik even een broodje en een soepje. Ja, dan neem maar even op. Ja, nee. Als we al een trok in, dan maak ik mij kan dat er even. We zijn al een uur uit, hè? Is dat zo? Ja. Ja, dat. Nou, ja, we zijn Ja, haast een toch. uur uit. Ja, geen gebeuren. Ja, nee, dan heb ik niks, maar je met je wel steen bloeien, hè? Met net honger lijden. Kramer en bike. Wat was het ook hè, straks, Richard? Wat hij zei al. Broodje hamburger of broodje zwarm? Doe maar een broodje zwarmen. En tomaten. Dat is allebei. Broodje zwarmen en tomaten. Lekker. Zon, ik ben helemaal de zon. Nee, papa. Maar ik vind het wel lekker, laat maar hier appels zitten. Ja, maak je het toch nog zelf? Of niet? Ja. Gewoon door het leven, maar dat altijd van die. Oh ja. Ja. Helemaal snel, Dat ik zelf kies. ja. Nou, niet dat, van die pasta. Ja, vind ik een keer wel lekker. Ja. Ja, welke dag. Ja, maar het slagen, het ik al vaker aan vooral. Alles gemaakt hebben we wel. Wat doe je, joh? Centje komt erbij. Zullen we dan na 25 pauze inlassen? Want we zijn al haast een uur. Ja, is dat goed? Wat wil je hem straks hebben? Dan heb broodje zwarma, broodje hamburger. En, ja, aan beide kan ik. Zwarma, hamburger, hamburger. En de cameraman? Hamburger. Wat we zo aan Jan straks, hè? We gaan na 24 dan gaan we pauze houden. Hamburger, zwarma,
Nou, Zwanen weet ik wel eigenlijk. Zwanen? Ja, bedankt. Nooit van. Maar 24. Oh, 24.
wel mooi. Hè? Dat is heel moeilijk.
Goed, gaan we verder met de uitslag van rubriek 6b. Het zijn ook allemaal driejarige veulenboekmerries voor stamboekopname en eventueel stemverklaring. Nou, 5 paarden gekeurd, ook alle 5 terug. Te beginnen met paard nummer 17. Dat is een merrie die voldoende jeugdig is, ook wel voldoende sprekend is in het hoofd. Dus de onderhals die ontsierd wordt, het is wel voldoende verticaal en ook wel genoeg lengte in de hals. Verder wel een correcte bovenlijn. Het kruis zou wat meer lengte kunnen hebben, dat is ook wat hellend. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen. Wel voldoende rechtgesteld. In stap zou ze wat meer ruimte kunnen maken. Dan zou het achterbeen ook iets krachtiger kunnen doortreden. In de draf, ook daar zou het voorbeen wat verder naar voren weggezet mogen kunnen worden. Zou iets meer tot dragen kunnen komen. Deze merrie nemen we vandaag op in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 16. Dat is een langgelijnde merrie die iets opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals is verticaal en heeft veel lengte. In de bovenlijn zou ze iets sterker kunnen zijn. Het kruis is ook wat hellend met voldoende lengte. Het beenwerk zou in totaal iets meer kwaliteit uit moeten stralen. Wel voldoende royale hoeven. Het achterbeen zou ook iets minder sabelbenig kunnen zijn. De stap is ruim. Het achterbeen sluit voldoende aan. Het zou iets meer kracht kunnen maken daarin. In draf kan het voorbeen wat meer uitgelegd worden. Wel een voldoende zweefmoment, maar kan daar wat meer in oprichting draven. Deze merrie nemen we ook op in het stamboek met een 3e premie. Dan hebben we nummer 20.
is een merrie die een goede halsvorm heeft, ook wel goed in het rastype staat. Sprekend hoofd. De halsverbinding is ook wel licht. De verticale hals die voldoende lengte heeft. Ook wel een correcte rugvorm heeft. De lendenen zijn wat gedreven. Verder al een kruis die voldoende qua lengte is, wel iets hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Maar met name de voorbeenstand zal wat correcter kunnen zijn. In stap, daar zien we voldoende tact, ook voldoende ruimte. We zouden dat al iets meer activiteit en kracht kunnen laten zien nog. In draf zien we voldoende ruimte. Wat blijft daar iets op de voorhand? We zouden iets meer souplesse kunnen laten zien. Want deze merrie nemen we in zijn totaliteit ook op in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 19, dat is een merrie die voldoende in verhouding staat. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hoofd-halsverbinding zou wat lichter kunnen. De hals is wel verticaal met voldoende lengte. Wel een sterke bovenlijn heeft. Het kruis zou wat minder hellend kunnen zijn. Maar de merrie heeft wel opvallend hard en droog beenwerk. Het beenwerk is ook fijn en verder heel correct gesteld. In stap, daar zien we een goede ruimte, goede tact. Voldoende krachtig. En stapt ook voldoende door het lichaam. In de draf, ook daar zien we een goede ruimte. Je zou iets meer gedragenheid kunnen tonen nog, maar draaft wel voldoende in balans. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek, een ster met een tweede premie. En dan op kop in deze rubriek nummer 18. Dat is een merrie die ook goed in het rastype staat, voldoende lang gelijnd is, sprekend hoofd met een verticale hals die een goede lengte heeft, verder een correcte bovenlijn heeft. Ook het kruis heeft een goede lengte, fractiehellend. Het beenwerk heeft ook een harde kwaliteit, of in ieder geval hard en droog. Het achterbeen is iets sabelbenig, voorbeen iets onderstandig. In stap daar zien we een goede ruimte, goede tact, laat daarin ook een goede kracht zien. In draf zien we ook een goede ruimte in het voorbeen. En een buiging in het achterbeen met voldoende kracht daarin. Iets meer souplesse in de bovenlijn kunnen laten zien. Maar in zijn totaliteit ook deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek, ster met een tweede premie. Eigenaren van harte.
Ja, we zijn inmiddels begonnen met rubriek 6C, ook driejarige veuleboekmerries. We hebben inmiddels in de baan paard nummer 22. Dat is een grootramige merrie die hoogbenig is, voldoende sprekend in het hoofd. De hals zal iets verticaler kunnen zijn, maar heeft wel een voldoende lengte. De bovenlijn is voldoende sterk, het kruis zien we graag wat minder hellend, dus ook wat kort. In het beenwerk zien we voldoende kwaliteit. Ook wel voldoende royaal naam in de stap. We hebben hem wat tijd gegeven, maar vindt hij toch heel moeilijk om goede tak te vinden vandaag. Deze merrie nemen we op in het stamboek zonder premie.
Sabra.
Ja, gaan we verder met de uitslag van groep 6C. We hebben 3 paraden terug van deze rubriek voor primering. We hebben hier nummer 24. Dat is een merrie die iets sprekender in het hoofd zou kunnen zijn. En wat zware hoofd-halsverbinding heeft. Hals is wel voldoende verticaal. De rug en met name de lendenpartij zouden we graag wat sterker aangesloten willen zien. Het kruis heeft wel voldoende lengte, maar is wel erg hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, wel royale hoeven. Het achterbeen zou iets minder sauerbenig mogen. In stap zien we voldoende ruimte. Het achterbeen sluit daar ook voldoende aan. Mag wel in totaal iets krachtiger stappen. In draf zien we voldoende buiging in de gewrichten. Maar ja, dan zien we dat ze toch de rug iets wegdrukt. Zou die wat meer over de rug kunnen draven. Deze merrie nemen we op in het stamboek vandaag met een 3e premie. Dan nummer 21. Dat is een langgelijnde merrie die goed in verhouding staat. Sprekend hoofd. De hals is verticaal met voldoende lengte. Verder een correcte bovenlijn heeft. Ook een goede kruisligging met daar een goede lengte in. Heeft een voldoende kwaliteit in het beenwerk. Het achterbeen is correct gesteld. De hoeven zou iets royaler kunnen. Ook iets onderstandig gesteld in het voorbeen. De stap is ruim. Laat ook een goede tact zien. Stapt voldoende door het lichaam. In de draf dan zien we dat hij het voorbeen goed wegzet. Laat een goed zweefmoment zien. Toont ook voldoende souplesse in de draf. Deze merrie nemen we vandaag op in het stamboek. En verklaren we ster met een 2e premie. Ja, dan op kop nummer 25. Dat is een royale merrie die lang gelijnd is. Misschien voor het mooie iets opwaarts gebouwd kan zijn, maar staat goed in verhouding. Voldoende sprekend in het hoofd. Wel een lange hals die verticaal gesteld is. Wel een sterke bovenlijn heeft. Het kruis heeft een goede lengte. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, is ook voldoende rechtgesteld. In de stap daar zien we een ruime stap die actief is. Achterbeen sluit goed aan. Laat de bovenlijn daarbij ook los. Die kan goed door het lichaam stappen. In draf, daar komt ze makkelijk tot dragen. Draaft daarin ook goed in balans. Kan daarin ook makkelijk schakelen. Deze merrie wordt vandaag ster verklaard met een 1e premie. Van harte. Voor wat betreft het programma, we gaan nu even kort een pauze houden, even een hapje eten en dan gaan we over een klein half uurtje weer verder.
Ja, dan maar rustig.
Mooi. Oh ja. Verder, hè? Ja hoor.
We zijn inmiddels begonnen aan de rubriek 6D. Ook deze groep, 3-jarige veulenboekmerries voor stamboekopname. We hebben hier voor me staan nummer 31. Het is al een merrie die al voldoende romprichting heeft. Iets sprekender kan zijn in het hoofd, wat zware of halsverbinding heeft. Wel een lange hals heeft die verticaal gesteld is. Verder een correcte bovenlijn heeft, ook een goede kruisligging met lengte. Beenwerk heeft goede kwaliteit, is ook voldoende rechtgesteld. In draf daar zien we een iets hoger ritme, wel wat voldoende buiging in het achterbeen, kan wat meer tot dragen komen. In de stap, daar missen we vandaag dermate de tact dat wij hebben besloten dat deze merrie vandaag veulenboek blijft.
pakken voor zo. Ja, dan de uitslag van de rest van deze groep. Te beginnen bij nummer 26. Dat is een merrie die wel voldoende lang gelijnd is, ook wel veel postuur heeft. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hoofd-halsverbinding zou graag wat lichter willen zien. De hals is verder wel verticaal gesteld met voldoende lengte. Alle correcte bovenlijn. Kruis zouden we wat minder hellend willen zien. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. Ook wel voldoende royale hoeven. In de stap dan zouden we graag wat meer ruimte in het voorbeen willen zien. Achterbeen kan daar ook wat meer bij aansluiten. Wel voldoende takmatig. In draf zien we een goede buiging in het achterbeen. Het zal wel wat meer krachtig kunnen zijn daarin. Zou we meer tot oprichting kunnen komen in de draf. Het toont daarin nog wel een voldoende zweefmoment. Deze merrie nemen we op in het stamboek vandaag met een derde premie. Aan nummer 27, dat is al een langgelijnde merrie die goed in verhouding staat. Ook wel een voldoende romprichting heeft. Het hoofd iets sprekender kan zijn, wel een lange verticale hals heeft. Correcte bovenlijn. Het kruis zouden we graag wat meer lengte willen zien, dus ook wat hellend in het kruis. Wel een goede kwaliteit in het beenwerk met royale hoeven. In stap dan zouden we het voorbeen wat meer naar voren weggezet willen zien worden. In ontspannen huid sluit het achterbeen nog wel voldoende aan, maar de hele stap zou wat meer overtuiging kunnen hebben. In draf dan zien we voldoende ruimte. De achterbeen is ook wel voldoende krachtig, met een goede buiging. Zou de bovenlijn iets losser kunnen laten, zou iets meer souplesse nog kunnen tonen in de draf. Ook deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 29, dat is wel een royaal gebouwde merrie, ook een hoogbenige merrie. Ook het hoofd zou wat sprekender kunnen zijn. De hals is verticaal, voldoende lang, wel een correcte bovenlijn. Het kruis zou wat minder hellend kunnen zijn, heeft nou wel voldoende lengte daarin. Het beenwerk heeft een voldoende kwaliteit, voldoende recht gesteld. De stap zou iets meer ruimte in het voorbeen kunnen hebben, maar het toont wel een goede takt, wel voldoende buiging in het achterbeen. In draf zien we een goed zweefmoment, goede buiging in het achterbeen, kan daarin ook voldoende schakelen. Deze merrie nemen we op in het stamboek en ster met een tweede premie. Dan nummer 30, een jeugdige merrie, die ook voldoende in verhouding staat. Voldoende sprekend hoofd, een goede halsvorm, ook voldoende lengte in de hals. Verder ook een goed aangesloten bovenlijn heeft. Het kruis heeft voldoende lengte, wel iets hellend. De merrie heeft een voldoende kwaliteit in het beenwerk, wel iets royalere hoeven kunnen hebben. De stap is voldoende ruim, een goede takt daarin. Heeft ook een goede kracht en buiging in het achterbeen. In draf daar zien we ook dat het voorbeen goed weggezet wordt naar voren. Kan makkelijk schakelen in de draf. Hij heeft ook een goed dragend vermogen. Ook deze merrie vandaag ster met een tweede premie. Ja, dan op kop in deze rubriek nummer 28. Dat is ook een merrie met veel statuur, veel front, een grootramige merrie. Voldoende sprekend in het hoofd, met een lange hals die verticaal gesteld is. Correcte bovenlijn. Veel lengte in het kruis. Voor het mooie zou het misschien iets minder hellend kunnen zijn. Het beenwerk heeft veel kwaliteit. Achterbeen is een fractie sabelbenig. De stap, ja, het is wel voldoende ruim. Het achterbeen sluit ook voldoende aan. Hij heeft ook een goede takt in de stap. In draf, daar zien we veel balans. Kan heel makkelijk schakelen. Hij komt hoog van de vloer, zoals we dat zeggen, met veel zweefmoment. Mede door een goede draf vandaag wordt deze merrie ster met een eerste premie. Van harte.
Goed, we zijn inmiddels aangekomen bij rubriek 7. Dat zijn 4 jaar oude stamboekmerries die eventueel voor graadverhoging komen. Voor mij staat nummer 33. Dat is een merrie die wel voldoende in verhouding is. Voldoende sprekend is in het hoofd. Verticale hals heeft, die voldoende lengte heeft. Bovenlijn sluit voldoende aan. Ook de lendenpartij heeft een goede overgang. Het kruis is erg hellend, wel voldoende lengte. Het beenwerk heeft een voldoende kwaliteit, voldoende royale hoeven. Voorbeenstand zal wat correcter kunnen zijn. In de draf, daar zien we een goede buiging van het achterbeen. Komt ook makkelijk te dragen, maakt daarin ook een goede houding. In de stap willen we weer meer ruimte in het voorbeen zien. Maar vandaag toch met name moeite in de takt, waardoor deze merrie vandaag geen premie krijgt. Ja, dan de tweede deelnemer in deze rubriek, nummer 32. Dat is een merrie die misschien iets te lange lijnen mist. Zou voor het mooi iets opwaartser gebouwd kunnen zijn. Wel voldoende sprekend is in het hoofd, met een goede halsvorm, ook een lengte in de hals, verticaal. De bovenlijn zouden graag wat sterker willen zien. Met name de lenden kan die wat sterker aansluiten. Het kruis op zich voldoende lengte, iets hellend. Beenwerk zou in zijn totaliteit iets meer kwaliteit kunnen uitstralen. De stap is wel ruim. Je zou wel iets krachtiger kunnen stappen. En iets meer buiging in het achterbeen kunnen hebben. Maar wel een goede takt in de stap. In de draf maakt hij voldoende houding. Maar dan zou het achterbeen wat verder onder de massa geplaatst moeten worden. Deze merrie belonen we vandaag met een derde premie.
Ja, dan zijn we inmiddels aangekomen bij rubriek 17. Dat zijn veulenboekhengsten voor een eventuele sterrenverklaring. Nummer 34. Dat is een hengst die een goede romprichting heeft. Ook wel een hoogbenige hengst. Sprekend hoofd, een goede halsvorm heeft met veel lengte, verticaal gesteld. Correcte bovenlijn. Het kruis heeft een goede ligging, zou wel wat meer lengte kunnen hebben. Beenwerk is hard en droog. Achterbeen fractie sabelbenig, wel voldoende royale hoeverronden. In stap is hij wel actief, zou iets meer ruimte in het voorbeen kunnen maken. Achterbeen sluit wel voldoende aan. Zal iets meer lossigheid in die bovenlijn kunnen hebben in de stap. In draf daar zien we een goede gedragenheid, kan makkelijk schakelen, toont daarin ook een goed zweefmoment. Deze hengst verklaren we vandaag ster.
Goed, dan zijn we aangekomen tot het laatste paard van vandaag. Wederom een Veulenboekhengst. Het is een langgelijnde hengst die al goed front heeft. Voldoende sprekend is in het hoofd. Ook een goede halsvorm met goede lengte. Verticaal gesteld. Correcte bovenlijn. Het kruis is voldoende lang. Iets hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen is wat sabelbenig. En het voorbeen, met name het rechtervoorbeen, is toch nog wel wat hol gesteld. De stap, daar heeft hij vandaag toch wel moeite om, ook al gaat hij zich wat ontspannen, om daar toch de goede tak te vinden. Hij is wat kort. Het achterbeen zou er bij meer aan moeten sluiten. In draf maakt hij wel houding. De goede ruimte in het voorbeen. Hier toont hij ook wel voldoende zweefmoment. Maar gezien de kwaliteit vandaag van de stap, wordt deze hengst geen ster verklaard. Ja, en dan sluiten wij deze dag af. Ik denk dat we een mooie keuringsdag hebben gehad met mooie resultaten. Tjalling ook bedankt voor de goede zorgen. De paarden stonden er top voor. En ja, alle bezoekers en eigenaren wel thuis. En veel succes met de paarden verder. Dankjewel.